Nou, dit was het eigenlijk, hè? Ja. We zijn weer in de Wisselwoord Studio's in Hilversum met twee van mijn grote jeugdhelden. Mental Theo en Charlie Lonois. Te gek, man. Te gek dat we gewoon zitten achter een mengpaneel om te praten over jullie grootste hit, die ik in ieder geval ooit gehoord heb. Wonderful Days natuurlijk. Ik heb de single er hierbij gepakt. Ik heb je boek ook helemaal gelezen, Theo. Alleen wil ik wel even weten, wat was nou de juiste spelwijze? Wonderful Days, dubbel L of met 1 L? Nou, op het fotootje, dat kun je ook zien aan deze foto. Kijk, als je dit natuurlijk ziet. Het is natuurlijk de meest slechte foto ever. De tekst is fout, alles is eigenlijk fout. Maar als de muziek maar goed was, als we maar lol hadden in de muziek. En ook Ramon, dus Charlie Lonois heet ze gewoon Ramon. Die had het ook, jij hebt het ook nooit gezien, hè? Wat? Wanneer kwam je erachter dat wij het fout hadden gedaan? Ik denk 3 jaar geleden of zo. Nee, maar volgens mij was het zeg maar... Nee, we brachten hem uit. En toen zei volgens mij Polyder of zo, zei op een gegeven moment... Klopt dat met dubbel L dat jullie dat zo willen? Ja. Ja, maar het is met 1 L. Nee, 2 L. Nee, 1. Dan ging ik echt zoeken, weet je wel. Oh ja, het is eigenlijk officieel 1 L. Dus vandaar op het boek staat het goed. En dit is zeg maar fout. Maar dit past goed bij ons. We maken toen ook een klein beetje fout. Hij staat in de computer van NPO Radio 2 ook gewoon keurig met dubbel L. Dus Nieuwe spelling. Dat is gewoon een en staat er ook op de hoes zo? Ja, precies. Ja, zo vinden wij het goed. Ja, Wonderful Days, extra volle dagen. Wonderful. De single is gebaseerd op de sample uit deze plaat. Tony Ronald, Help, Get Me Some Help. Ik heb hem erbij gepakt. Kun jij misschien op de plaatspeler leggen en Ja, is goed. even draaien? Let op, het origineel. I found the love, but it didn't last. Ja. En deze klinkt nog echt goed hoor. Want waar ik hem vandaan heb, was een LP van, ik zeg het daar fout, op losse schroeven. Het is wel sneller aan het zetten. Zo klinkt dus het origineel. Uiteindelijk zijn jullie de studio ingedoken. Jullie hebben de plaat wat sneller gezet. We hebben hem hier ook. En misschien kan je die tweede file even afspelen. Die daar iets sneller. Dan klinkt hij dus zo. Je hoort nu ook de tikjes inderdaad in de single. Dit is de oorspronkelijke single. Ineens was hij dat. Ja, maar dat tikje, dat komt dus van die oude plaat van mijn vader en moeder. Dat singeltje wat jij hebt klinkt al veel beter. Ja. Laat nog eventjes het stukje horen van het blokje daarvoor. Deze? Ja, dat je het refrein hoort van deze plaat. Want we hebben alleen maar het compleet gebruikt natuurlijk. Een stukje verder. Ja, dit was het eigenlijk, hè? Ja. Dit hebben we bewust niet gebruikt. Dit was net iets of zo. Bewust niet gedaan, toch? Dit stukje. Nee, wij niet. In de Duitse Schlager zijn wel wat acts die dus Wonderful Days hebben gecoverd. Ja. Met dit erbij. En daarin komt de Hoempapa wel. Het is gewoon een carnavals. Ja, is het? Ja, la, la, ja, la, la, la. Ja, la. Met carnaval zou je hem zo uit kunnen brengen natuurlijk. Want de sample hebben jullie ingeladen. Jij hebt al een soort van basis-setupje gemaakt. En toen op een gegeven moment zei je op een gegeven moment, laat mij maar even lekker rommelen. En toen had je had op Mallorca gedraaid. En toen had je wat centjes verdiend. Ja. En toen kocht je kwam net de studio weer binnen. Je zag hem staan. Ja. Oh, de Koch 01. Ja, dat was helemaal. Ja, dat was dat deze. apparaat kocht je toen. Dat was toen in 1994 een state of the art. Ja, kijk, daar hebben ze de strijkertjes. Ja, dat is het. En er kwamen nog meer soundjes uit, toch? Want dit is aan het einde. Dit is de strijkers. Kijk, hoor, je hebt ook nog een soort koorgeluidje. Nou, je kunt Show Me Love eruit. Je kunt denk ik heel de 90's eruit halen. Ja. Deze kwam er ook uit. Dan lag ik even op de ding. Richting. Ja. Dit is echt gewoon. Ja, dat is hem. Ja, dit is echt. Ik heb wel bezoeken naar dat geluidje, hoor. Dat zat dus in deze bak. Ja. Oh, ik wilde dit ook gebruiken. Ik heb je boek zitten lezen en op een bepaald moment was daar het succes, de Happy Hardcore succes. Jullie zijn naar de platenmaatschappij gegaan en daar stond ineens een bedrag van 1 miljoen onder het contract. Wat moet je toen gedacht hebben? Dat je echt dacht... Nee, ik had totaal geen idee van wat er allemaal omging. Ik wist wel dat er heel veel geld in omging, maar dat wij met onze muziek, dus zeg maar met elektronische muziek, gewoon op een Atari gemaakt, weet je wel? Een oude computer, ja. Op een oude computer. Dat wij zeg maar ineens bij Polydor zaten, waar ABBA uitkwam. Waar op dat moment ook Marco Borsato werd getekend en zo. En Andrea Bocelli. Maar alles veranderde, alles. Weet je wat voor mij werd het grote probleem? Dat in plaats van dat we met z'n tweeën de studio in gingen en dat we eigenlijk
out of the blue zeg maar gingen produceren. Wat er toen gebeurde was van, oké, deadline, deze single komt dan, die single komt dan. 3 maanden later komt de volgende single, dan willen we een album. En toen dacht ik bij mezelf, oké, waar is mijn leven? Waar is mijn creativiteit gebleven? Ja. En wat we deden, what the fuck, stonden we gewoon 350 keer per jaar stonden we op te treden. 350 keer per jaar. Maar- En dan moesten we ook nog creatief zijn. Ja, maar we hadden wel voor Ramon speciaal rust ingebouwd. Tussen die 350 keer per jaar optreden deden we ook nog videoclips, fotoshoots. Pop Rocky, Pop Bravo, Popcorn, de Dome in Duitsland. Je kan het niet voorstellen. En ook de rust. Theo die dacht van, nou weet je wat, Ramon heeft ook nog een weekje per jaar vakantie nodig. Dus dan gaan we draaien op Mallorca. Maar op een gegeven moment was je er gewoon klaar mee. We wilden optreden, de wereld rond, vreten, zuipen, vrouwen, wat nog meer? Dat was het. Dat was er wel een beetje. Ja, was je ook heel erg van de vrouwen? Of was het Ja, van Theo natuurlijk niet? joh. Ja, daar heb ik ook van hem geleerd. Ja, hij was een smeerlap hoor. Was hè, wat. Nou ja. Maar qua percentage van wat hij, denk je, hoeveel? Nee, we deden 50-50. hè? 50-50? We deden ook af en toe wisselen. Af en toe wisselen. Ja, maar kijk. Had je 2 hotelkamers, nu ben jij met... Nee, we hadden Ik kan daar hele gekke anekdotes over We vertellen. hadden Maar vaak laten we ook dat maar 1 niet, hotelkamer. We hadden, ja, in de underground, in het begin, had je gewoon 1 hotelkamer. Ja. Ja, dan kon je kiezen lepeltje liggen of gewoon een hele messelaar. Lepeltje. Nou, prachtige verhalen, mannen. Dat lijkt me duidelijk. Ik kan ook niet anders vragen of jullie in ieder geval de single nog even willen signeren. Kost het, ja, het is voor mij. Die gaat miljoen, naar de kost een miljoen. Toch, precies ja. Zie je, dat kost een miljoen. Toch? Ja, maar let even op, hè. Ja, wat? Ja. Als nou mensen mij vragen, wat is nou echt Charlie Lonois? Ja? Dan komt hier een momentje waarop hij de meeste lol had. Het belletje. Toch? Ja, ja. En dan zei hij in de studio, vette, kijk, daar laten we erin. NPO Radio 2.